Er niet bij. Dan ga ik kijken naar Kian Prins. Hij zit er voorlopig bij een plekje nummer 4. Dan ga ik kijken naar Mr. Tom van de Bent. En wie zit er nog meer bij daar op plekje nummer 3? Zou het Stan Anting zijn? Oh, de eerste vier denk ik mee gaan nemen naar die halve finale. Sylvan van Dijk is out. Hij valt nog onderweg. Laatste kwartfinale bij de boys 11 jaar. En zit elkaar. Wordt twee man wel daar hooggekocht in. En die gaan weg bij de rest van het veld. Isaac Martens, Jens Lauwers, nog niet mee. Zijn Max Rieke en Jamie Kemp. Wie gaat er mee? Die moet eraf vallen. Dus kom op! Isaac Martens, hij zit erbij met Jens Lauwers. Dat zijn de twee campbanen die voorin door die bocht heen gaan draaien. Aansluitend door het 54 van Jamie Kemp die erbij gaat zitten. Het is Max Rieke die daar in de vierde plaats in zijn bezit. En weet hij dat vol te houden? Dat lijkt je wel op hoor. Hij gaat de laatste bocht niet duiken. Laat zelfs misschien nog een avond zitten. Hoeft helemaal niet. We nemen hem nog mee naar die halve finale. Oké, zijn we door met de kwartfinale. Zijn ik al drie boys van 12 jaar. En er zijn een hele goede start met ook een mooie sprong.